أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إلا تنصروه وقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا وأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. In de vorige preek werd het incident van Hazrat Abu Bakr radiyallahu anhu met betrekking tot de grot van Thawr aangehaald. In het volgende vers van de Heilige Koran, dat betrekking heeft op het incident toen de vijanden de grot van Thawr hadden bereikt, zegt Allah de Almachtige, waarvan de vertaling is: als gij hem niet helpt, voorzeker Allah hielp hem, toen de ongelovigen hem verdreven, toen hij een van de twee was, en zij beiden in de grot waren, en hij tot zijn metgezel zeide: treur niet, want Allah is met ons. Toen zond Allah zijn vrede op hem neder, en versterkte hem met scharen die gij niet zaagt, en vernederde het woord van de ongelovigen. En Allahs woord is het allerhoogste, en Allah is almachtig, alwijs. Dit is in de Heilige Koran vermeld in verband met het voorval dat in de grot van Thawr plaatsvond. De ongelovigen van Makka spraken met elkaar bij de ingang van de grot. Hazrat Abu Bakr hoorde hen en werd ongerust over wat er zou gebeuren als zij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam op deze plaats gevangen zouden nemen, omdat de hele islamitische godsdienst te danken was aan het gezegende leven van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Toen de heilige profeet merkte dat Hazrat Abu Bakr ongerust werd, zei hij: La tahzan, inna Allaha ma'ana. Treur niet, want Allah is met ons, o Abu Bakr. De vijand volgde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, en toen zij de berg bereikten waar de grot van Thawr zich bevond, zei de persoon die hun sporen aan het zoeken was: ik kan niet zeggen waar deze twee individuen vanaf hier naartoe zijn gegaan. Toen zij in de buurt van de grot kwamen, zei hij: bij God,
de persoon die jullie achtervolgen is niet verder gegaan dan dit punt. Toen de persoon die de sporen zocht deze woorden uitsprak bij de ingang van de grot en op dit punt iemand zelfs een kijkje in de grot wilde nemen, zei Umayya bin Khalf op een nog een harde en achteloze manier: ik heb dit web en deze boom hier al gezien voordat Mohammed sallallahu alaihi wasallam was geboren. Je moet je verstand verloren hebben. In Sirat Khatamun Nabiyyin heeft Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib de aankondiging van de Quraysh van Mekka en hun achtervolging van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam op de volgende manier vermeld. Een openlijke aankondiging werd gedaan dat degene die Mohammed sallallahu alaihi wasallam terugbrengt, dood of levend, een beloning van 100 kamelen zal worden gegeven. Daarom, verlangend naar deze beloning, gingen vele mensen op weg in alle richtingen van Mekka. Zelfs de leiders van de Quraysh vertrokken achter de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en aanwijzingen volgend bereikten zij precies de mond van de grot van Thor. Hier aangekomen zeiden hun detectives: dit is het, de voetstappen gaan niet verder. Daarom, Mohammed verbergt zich ofwel in de buurt of hij is opgestegen naar de hemel. Iemand zei: ga en controleer ook de binnenkant van deze grot. Maar iemand anders zei: helaas, wat voor logica zit er in zo'n idee? Is het mogelijk voor een mens om zich in zo'n grot te verbergen? Dit is een uiterst duistere en gevaarlijke plaats en we hebben hem altijd als zodanig beschouwd. Er wordt ook verteld dat nadat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de grot binnenging, een spin en web spon op de boom die zich precies bij de ingang van de grot bevond. En een duif maakte een nest en legde zijn eieren op de tak die zich ook precies voor de grot bevond. Volgens Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib is dit verhaal zwak, maar als iets dergelijks is gebeurd, is het in het minst niet verbijsterend. Hoewel het een zwakke vertelling is, is het echter niet verbijsterend. In sommige gevallen heeft een spin in enkele minuten een web over een uitgestrekt gebied, en het duurt niet lang voor een duif om een nest te maken en haar eieren te leggen. Als God de Almachtige dit dus voor zijn goddelijke macht heeft laten gebeuren ter bescherming van zijn boodschapper, dan is dat niet ongelooflijk. Integendeel, de situatie in aanmerking genomen, is het volkomen aannemelijk. In ieder geval ging geen man van de Quraysh naar binnen en alle mensen keerden van hier terug. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib schrijft verder: er wordt verhaald dat de Quraysh zo dichtbij kwamen dat hun voeten van binnenuit de grot konden worden gezien en hun stemmen konden worden gehoord. Op dat moment zei Hazrat Abu Bakr ongerust, maar rustig, tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: o boodschapper van Allah, de Quraysh zijn zo dichtbij dat hun voeten gezien kunnen worden. Als ze nog een beetje meer naar voren komen en naar binnen sluipen, zullen zij ons kunnen zien. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: La tahzan, inna Allah ma'ana. Maak je geen zorgen, Allah is met ons. Daarna zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: Wa ma zannuka ya Abu Bakrin bi ithnaini, Allahu thalithuhuma. O Abu Bakr, wat denkt u van die twee personen van wie de derde God is? In een andere overlevering wordt verteld dat toen de Quraysh de mond van de grot bereikten, Hazrat Abu Bakr zeer ongerust werd. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn ongerustheid opmerkte, troostte hij hem dat er niets was om zich zorgen over te maken. Hierop zei Hazrat Abu Bakr op een huilende toon: In qutiltu fa ana rajulun wahidun, wa in qutilta anta halakatil ummah. O boodschapper van Allah, als ik gedood word, ben ik slechts een man. Maar als God verhoede u iets overkomt, dan is het alsof de hele gemeenschap is uitgewist. Hierop antwoordde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, nadat hij een openbaring van God had ontvangen, met de volgende woorden: La tahzan, inna Allah ma'ana. O Abu Bakr, maak je in het geheel geen zorgen, want Allah is met ons. En wij zijn beiden onder zijn goddelijke bescherming. Met andere woorden, u maakt u zorgen om mij en in de hartstochten van uw oprechtheid voelt u geen verdriet om uw eigen leven. Maar op dit moment is niet alleen God de Almachtige mijn beschermer, maar ook de uwe, en hij zal ons beschermen tegen het kwaad van onze vijand. Dit was een vermelding van Sirat Khatamun Nabiyyin.
Terwijl hij deze details vermeldt, verklaart Hazrat Muslih Maud radhiyallahu ta'ala anhu in één gelegenheid. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam door Allah Almachtig werd bevolen om te migreren, vertrok hij met Hazrat Abu Bakr naar grot Thor, gelegen 6 tot 7 mijl van Mekka. Op de top van deze berg was een grot waarin zij zaten en zich verstopten. Toen de ongelovigen 's morgens zagen dat hij niet in zijn huis aanwezig was en dat hij ondanks alle veiligheidsmaatregelen met succes was ontsnapt, gingen zij onmiddellijk op zoek naar hem. Zij huurden de beste spoorzoekers van Mekka in, die deskundig waren in het herkennen van voetafdrukken die hen naar de grot van Thor leidden. Zij zeiden dat Mohammed sallallahu alaihi wasallam hier moest zijn. Er zijn geen verdere voetafdrukken voorbij hier. Op dat moment stonden de vijanden vlak bij de mond van de grot en de ingang was niet smal. Het was niet moeilijk om naar binnen te kijken. In feite was het zo'n open en ruime ingang van de grot dat het gemakkelijk was om naar binnen te kijken en te zien of er iemand zat of niet. Maar ondanks dit werd de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam nooit overmand door angst. In feite, vanwege de geestelijke kracht die hij bezat, bleef het hart van Hazrat Abu Bakr ook standvastig. En hij zei niet zoals de metgezellen van Mozes alayhi salam dat zij gevangen zouden worden genomen. Als hij al iets zei, dan was het: O boodschapper van Allah, de vijanden zijn zo dichtbij dat als zij hun hoofd ook maar een beetje omlaag houden, zij ons zullen zien. Echter, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verklaarde: Uskut ya Abu Bakrin, ithnanillahu thalithuhuma. Blijf rustig, Abu Bakr. Wij zijn niet slechts met 2 op dit moment. De derde met ons is Allah. Dus hoe zullen zij in staat zijn om ons te zien? Dit is dus wat er gebeurde. Hoewel de vijand de ingang van de grot bereikte, waren zij niet in staat om vooruit te komen en naar binnen te kijken, en van daaruit dwaalden zij terug. Een aspect van dit incident is dat waar de metgezellen van Mozes alayhi salam in paniek zeiden: O Mozes, wij zijn gevangen genomen, met de gedachte dat zelfs Mozes alayhi salam zou worden gegrepen en zij allen gevangen zouden worden genomen door de farao. Het vertrouwen van Mohammed sallallahu alaihi wasallam was zodanig dat de impact die het had op zijn metgezellen zodanig was dat zijn tong niet eens de woorden uitsprak: wij zijn gevangen genomen. Alles wat hij zei was dat de vijand nu zo dichtbij was, dat als zij wilden, zij ons konden zien. Maar Mohammed sallallahu alaihi wasallam, boodschapper van Allah, duldde deze vrees niet en zei: Denk niet dat wij slechts met 2 zijn op dit moment, want er is een ander wezen met ons, die onze God is. Hazrat Muslih Maud verklaart in een ander geval: toen de mensen van Mekka hun onrechtvaardigheden tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hadden geïntensiveerd, in die mate dat het hun inspanningen belemmerde om hun geloof te propageren, beval Allah de Almachtige dat zij Mekka zouden verlaten. Hazrat Abu Bakr was bereid om samen met hem uit Mekka te vertrekken. Hem was tevoren bij een aantal gelegenheden verteld om zijn weg te gaan, maar hij was niet bereid om zonder de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te vertrekken. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam op het punt stond te vertrekken, liet hij Hazrat Abu Bakr hem vergezellen. Hazrat Muslih Maud verklaart: toen zij in de nacht vertrokken, is er een plaats in de bergen waar zij verbleven, die ik ook tijdens de Hajj heb gezien, waar zich een kleine grot bevindt, waarvan de mond 2 tot 3 meter breed is. Toen de Mekkanen beseften dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Mekka had verlaten, gingen zij hem achterna. Er waren zeer bekwame spoorzoekers onder de Arabieren en met hun hulp slaagden zij erin de exacte plaats te bereiken waar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en Hazrat Abu Bakr zich bevonden. Door goddelijk besluit waren er voor de mond van de grot enkele struiken gegroeid, waarvan de takken in elkaar verstrengeld waren. Als de mensen deze takken opzij hadden geschoven, zouden zij gemakkelijk de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en Hazrat Abu Bakr hebben zien zitten. Toen de spoorzoekers deze plek bereikten, zeiden zij dat ofwel zij naar de hemel zijn opgestegen, ofwel zij daar zitten. Zij zijn niet verder gegaan dan hier. Stel u voor hoe delicaat de situatie op dat moment was. Hazrat Abu Bakr werd bezorgd, maar niet voor zichzelf, eerder omwille van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. De heilige profeet zei toen: La tahzan, inna Allaha ma'ana. Treur niet, want Allah is met ons. Als de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam niet getuige was geweest van de aanwezigheid van God Almachtig met hem, zou het onmogelijk zijn geweest om zich geen zorgen te maken in zo'n delicate situatie. Zelfs de moedigste mensen zouden in paniek raken als de vijand ook maar in de buurt van hun precieze plek was gekomen.
Doch, toen de vijanden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, die de laatste 13 jaar achter hem aanzaten om het leven te brengen, de exacte plek hadden bereikt, en tegen wie de spoorzoekers zeiden dat hij of naar de hemel was opgestegen of daar zit, en niet verder is gegaan. Op dat moment sprak de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam uit: La tahzan, inna Allaha ma'ana. Allah is met ons. Dus u heeft geen reden om u zorgen te maken. Het was vanwege zijn diepe kennis van God dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dit verklaarde. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voelde de aanwezigheid van Allah in zichzelf en begreep dat met zijn eigen vergaan de kennis over God zou vergaan. Daarom kon niemand hem doen vergaan. De beloofde Messias alaihi salam verklaart: Jezus alaihi salam koos slechts één persoon, Thomas, om hem te vergezellen, net zoals onze heilige profeet sallallahu alaihi wasallam alleen Hazrat Abu Bakr koos ten tijde van de migratie naar Medina. Het Romeinse Rijk had Jezus alaihi salam tot een rebel verklaard en zelfs Pilatus was op bevel van Caesar vermoord vanwege dezelfde beschuldiging, omdat hij een geheime aanhanger van Jezus alaihi salam was en zijn vrouw was ook een volgeling van hem. Daarom was het noodzakelijk dat Jezus het land in het geheim zou verlaten en geen groep met zich zou meenemen. Daarom nam hij alleen Thomas, de apostel, met zich mee op deze reis. Net zoals onze heilige profeet sallallahu alaihi wasallam alleen Hazrat Abu Bakr met zich meenam op zijn reis naar Medina. En net zoals de rest van de metgezellen van onze heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zich bij hem voegden in Medina en verschillende routes namen, zo voegden de discipelen van Jezus zich bij hem via verschillende routes op verschillende tijden. Dan zegt de beloofde Messias alaihi salam in een ander geval: in het kort, de waarheid en oprechtheid van Abu Bakr Siddiq manifesteerde zich op een moment dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam omsingeld was door zijn belagers. Hoewel sommigen van hen van mening waren dat hij slechts uit Mekka moest worden verbannen, probeerden de meesten van hen feitelijk een einde aan zijn leven te maken. Het was op dat uur dat Hazrat Abu Bakr Siddiq zijn oprechtheid en loyaliteit toonde, die tot het einde der tijden als een voorbeeld zal schijnen. In dit moeilijkste uur is het juist de selectie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een uitstekend argument voor de waarachtigheid en opperste loyaliteit van Hazrat Abu Bakr Siddiq. Dit is ook het geval met de selectie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. In die tijd had de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam 70 of 80 metgezellen en zelfs Hazrat Ali was bij hem. Maar van al deze metgezellen koos de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam niemand anders dan Hazrat Abu Bakr. Wat is het geheim hiervan? Het feit is dat een profeet ziet door het oog van God de Almachtige en zijn inzicht komt van God de Almachtige. Daarom had Allah de Almachtige de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam door middel van visie en openbaring geïnformeerd dat de beste en meest geschikte persoon voor deze taak Hazrat Abu Bakr Siddiq was. Hazrat Abu Bakr vergezelde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in dit moeilijke uur. Dit was een tijd van gevaarlijke beproeving. Toen een soortgelijke tijd aanbrak voor de Messias alaihi salam, lieten zijn discipelen hem in de steek en vluchten. En een van hen stond zelfs voor hem en vervloekte hem. Maar elk van de edele metgezellen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam toonde volledige loyaliteit. Daarom stond Hazrat Abu Bakr Siddiq aan de zijde van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en gaf hem volledige steun. En toen zij een grot bereikten die bekend stond als de grot van Thor, zochten zij beiden hun toevlucht in de grot. De kwaadaardige ongelovigen die hadden samengezworen om de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kwaad te doen, werden naar deze grot geleid in hun zoektocht. Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu zei tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: nu zijn deze mensen bij ons en als iemand van hen ook maar een beetje naar beneden kijkt, zullen zij ons zien en wij zullen worden aangehouden. Op dat moment zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: La tahzan, inna Allaha ma'ana. Vrees niet in het minst, want Allah de Almachtige is met ons. Denk na over deze woorden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voegt Hazrat Abu Bakr Siddiq bij zich en verklaart: Inna Allaha ma'ana. De Arabische woorden ma'ana verwijzen naar hen beiden, dat wil zeggen met u en mij. Allah de Almachtige plaatste de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aan de ene kant en Hazrat Abu Bakr Siddiq aan de andere kant. Op dat ogenblik waren zij beiden in een staat van beproeving, want het was op dit ogenblik dat de stichting van de islam ofwel zou worden veiliggesteld, ofwel tot een einde zou worden gebracht. De vijand stond aan de mond van de grot en er werden verschillende meningen geuit.
Sommigen zeiden dat de grot moest worden doorzocht omdat de voetafdrukken bij de grot eindigden, terwijl anderen erop wezen dat het onmogelijk was voor een persoon om hier doorheen te gaan en de grot binnen te gaan omdat een spin een web had geweven bij de mond van de grot en een duif haar eieren had gelegd. Deze discussies konden van binnen de grot gehoord worden en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kon ze ook duidelijk horen. In deze toestand was de vijand gekomen om hen beiden te doden en was met immense kracht op weg gegaan om hun taak te volbrengen. Maar let eens op de opmerkelijke moed van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, die tegen zijn ware vriend zegt: La tahzan inna Allaha ma'ana. Deze woorden tonen klaarblijkelijk aan dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de genoemde zin met zijn tong uitsprak, want dergelijke woorden konden alleen met een stem worden uitgedrukt en niet door middel van gebarentaal. De vijand stond buiten onder elkaar te overleggen. En binnen in de grot zijn zowel de dienaar als de meester ook bezig met een gesprek. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was niet bezorgd dat de vijand zijn stem zou horen en dit is een bewijs van zijn opmerkelijke geloof en zijn inzicht in Allah de Almachtige. Het toont aan dat hij volledig vertrouwen had in de beloften van God de Almachtige. Dit ene voorbeeld alleen al is genoeg om de dapperheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te tonen. Vervolgens, in een ander geval, verklaarde de beloofde Messias alaihi salam een buitengewone manifestatie die God de verhevene tentoonspreidde om zijn onberispelijke profeet sallallahu alaihi wasallam te beschermen, was dat, hoewel zijn vijanden buiten de grot arriveerden, waarin de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met zijn metgezel verborgen was, zij hem niet konden zien. Want God, de Almachtige, had een paar duiven gezonden die dezelfde nacht een nest bouwden bij de ingang van de grot en daar ook hun eieren legden. En op goddelijk bevel weefde ook een spin haar web op de plaats, waardoor de vijanden van de profeet sallallahu alaihi wasallam verbijsterd raakten en gefrustreerd terugkeerden. In de vertellingen staat dat volgens de afgesproken regelingen Hazrat Abu Bakr's scherpzinnige zoon Hazrat Abdullah bin Abi Bakr s'avonds naar grot Thor zou komen en hen zou informeren over de dagelijkse activiteiten van Mekka. Hij zou instructies ontvangen en dan bij dageraad zou hij discreet terugkeren naar Mekka, alsof hij de hele nacht in Mekka had doorbracht. Verder was de wijsheid van Amir bin Fuhaira zodanig dat, nadat hij hen geitenmelk had gegeven, hij de kudde geiten zo zou terugbrengen dat het de voetafdrukken van Hazrat Abdullah bin Abi Bakr zou verhullen. Sommige biografen hebben geschreven dat Hazrat Asma elke nacht voedsel zou brengen, maar dit lijkt zeer onwaarschijnlijk. Gezien de gevaarlijke omstandigheden in die tijd stellen sommige biografen dat voor een vrouw om daar elke nacht te bezoeken gelijk zou staan aan het blootstellen van het hele plan, en dit is de juiste zienswijze. Bovendien, aangezien Hazrat Abdullah bin Abi Bakr elke dag op bezoek was, was het niet nodig voor Hazrat Asma om voedsel mee te brengen. Niettemin, Allah weet het allerbest. 3 dagen gingen op deze manier voorbij. Toen de mensen van Mekka alle omliggende plaatsen doorzochten en zonder succes terugkeerden, overlegden zij met elkaar en kondigden een grote beloning aan. Zij stuurden stadsomroepers naar elke nabijgelegen nederzetting om de aankondiging te doen dat wie Mohammed sallallahu alaihi wasallam terugbrengt, dood of levend, een beloning van 100 kamelen zal ontvangen. De hebzucht naar zo'n grote beloning stimuleerde veel mensen om op zoek te gaan naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Tegelijkertijd, omdat er 3 dagen voorbij waren, bracht Abdullah bin Uraqid de kamelen volgens het afgesproken plan. Een vertelling van Sahih al-Bukhari vermeldt dat het was geregeld met Abdullah bin Uraqid dat, nadat er 3 dagen voorbij waren, hij de kamelen de volgende ochtend met zich mee zou brengen. Uit deze vertelling lijkt het dat de reis van grot Thor naar Medina in de ochtend begon, maar uit een andere vertelling van Bukhari wordt verduidelijkt dat de reis in feite in de avondtijd begon. Terwijl hij Abdullah bin Uraqid noemt, schrijft Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib: de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en Hazrat Abu Bakr hadden hun kamelen aan hem toevertrouwd en uitgelegd dat hij na 3 nachten op de ochtend van de 3e dag met hun kamelen de grot van Thor zou bereiken. Daarom, volgens de afspraak, bereikte hij daar. Dit is een beroemde overlevering van Bukhari. Maar historici schrijven dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam 's nachts vertrok en dit zelf wordt ondersteund door een andere vertelling van Bukhari. Bovendien lijkt het idee dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam 's nachts vertrok ook de meest geloofwaardige notitie te zijn. Hazrat Musleh Maud radhiyallahu ta'ala anhu verklaart: de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verliet de grot in de nacht van maandag 1 Rabiul Awwal en vervolgde de reis. Volgens Ibn Sa'ad verliet de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de grot in de nacht van maandag 4 Rabiul Awwal.
De eerste datum werd verhaald door Ghamis en de commentator van Sahih al-Bukhari, Allama ibn Hajar al-Asqalani, schrijft dat imam Hakim verklaart dat er talrijke vertellingen zijn die stellen dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Makkah op maandag verliet en ook op maandag in Medina aankwam. Behalve Mohammed bin Musa Khwarizmi. Hij verklaarde dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Makkah op donderdag verliet. Om deze verschillende vertellingen met elkaar te verenigen, schrijft Allama ibn Hajar dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Makkah op donderdag verliet en na 3 nachten in de grot te hebben doorgebracht, dat wil zeggen vrijdag, zaterdag en zondag, vertrok hij naar Medina in de nacht van maandag. Van de kameel waarop de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zich besteeg, wordt gezegd dat het Al-Qaswa was. Hazrat Abu Bakr besteeg een kameel samen met Amir bin Fuhairah, terwijl Uraqid op een kameel van hemzelf besteeg. De totale rijkdom die Hazrat Abu Bakr op dat moment in zijn huis had, was 5 tot 6000 dirham, en hij bracht dit met zich mee. Volgens sommige verhalen kwamen Amir bin Fuhairah en Hazrat Asma met het voedsel dat bestond uit geroosterd geitenvlees. Toen zij daaraan kwamen, realiseerden zij zich dat zij geen doek hadden om het voedsel en het watervat mee vast te binden. Hazrat Asma maakte haar gordel los en scheurde het in 2 stukken. Met 1 van de stukken bond zij het voedsel vast en met het andere stuk bond zij het watervat vast. Hierop gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aan Hazrat Asma de blijde tijding van 2 gordels in het paradijs. Daarna zei hij iedereen te vertrekken en begon zijn reis met het volgende gebed. Allahumma ashabni fi safri wa akhlufni fi ahli. O Allah, word mijn metgezel op deze reis van mij en word de beschermer van mijn familie. Van dit voorval van het vastbinden van de etenswaren werd eerder vermeld dat het plaatsvond toen zij vertrokken uit het huis van Hazrat Abu Bakr. Echter, in deze vertelling wordt gemeld dat het bij deze gelegenheid plaatsvond. Er zijn dus 2 verschillende gelegenheden in de geschiedenis gemeld over wanneer dit specifieke incident plaatsvond. Sommigen zijn van mening dat dit incident plaatsvond toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam uit Makkah wegtrok en het huis van Hazrat Abu Bakr verliet en op weg was naar de grot van Thor. Echter, een andere mening is dat dit incident plaatsvond toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de grot van Thor verliet en richting Medina trok. In ieder geval zijn er 2 vertellingen, maar gebaseerd op de details van de migratie die zijn vermeld door Hazrat Aisha en vastgelegd in Bukhari, lijkt het erop dat dit incident plaatsvond toen ze vertrokken uit het huis van Hazrat Abu Bakr. Daarom wordt het passender geacht om de voorkeur te geven aan de overlevering van Bukhari. Dit is ten eerste omdat vanwege het geheime karakter van hun verblijf in de grot van Thor het onwaarschijnlijk lijkt dat Hazrat Asma daarheen zou gaan om voedsel te halen. Hazrat Abdullah bin Abi Bakr en Hazrat Amir bin Fuhairah gingen er al elke dag in het geheim heen. Dus voor een vrouw om erheen te gaan, zou ingaan tegen de maatregelen die zijn genomen voor veiligheid en voorzorg. Niettemin, het voorval van het vastbinden van het voedsel met haar gordel in het huis toont ook Hazrat Asma's toewijding en extreme liefde aan, aangezien zij geen tijd wenste te verspillen door iets anders te zoeken om het voedsel mee vast te binden. Natuurlijk kan gezegd worden dat dit plaatsvond in de grot omdat daar niets voorhanden was om het voedsel mee vast te binden, maar dit voorval kan ook in huis hebben plaatsgevonden, waarbij zij niet onmiddellijk iets vond en dus om tijd te besparen nam zij haar gordel en bond het voedsel ermee vast en hielp zo Hazrat Abu Bakr en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam op hun reis te zien vertrekken. Volgens het verhaal van Bukhari lijkt het nauwkeuriger dat het voorval van het vastbinden van het voedsel plaatsvond toen ze op het punt stonden te vertrekken uit het huis van Hazrat Abu Bakr, in tegenstelling tot het vertrek uit de grot van Thor naar Medina. In ieder geval weet Allah het beste. Hazrat Asma vertelt, toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en Hazrat Abu Bakr vertrokken voor de migratie, nam Hazrat Abu Bakr al zijn rijkdommen met zich mee die 5 of 6000 dirhams bedroegen. Ze vertelt verder: onze grootvader Abu Quhafa kwam naar ons toe en tegen die tijd had hij zijn gezichtsvermogen verloren. Hij zei: bij Allah, hij, namelijk Hazrat Abu Bakr, heeft jullie in een beproeving achtergelaten, niet alleen vanwege zichzelf, maar ook door zijn rijkdom. Hierop zei ik: o mijn grootvader, zeker niet, want hij heeft ons een overvloed aan rijkdommen nagelaten. Toen nam ik een paar stenen en legde die in een opening waar mijn vader zijn geld zou inleggen. En toen legde ik er een doek overheen. Toen pakte ik de hand van mijn grootvader en zei: leg hier je hand op de rijkdom. Hij legde zijn hand erop en zei toen:
Als hij zoveel rijkdom heeft achtergelaten, dan heeft hij het goed gedaan en is er geen kwaad geschied. Hazrat Asma vertelt verder: ik zweer bij Allah, Hazrat Abu Bakr had niets achtergelaten, maar ik wilde deze oudere man alleen maar geruststellen. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib schrijft: nadat hij de grot had verlaten, besteeg de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zichzelf op een kameel die in het licht van verschillende vertellingen Al-Qaswa werd genoemd, terwijl Hazrat Abu Bakr en zijn dienaar Amir bin Fuhaira op de andere kameel bestegen. Bij zijn vertrek wierp de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een laatste blik op Mekka en zei in intens verdriet: O stad van Mekka, u bent mij dierbaarder dan alle plaatsen van de wereld, maar uw volk heeft mij niet toegestaan hier te wonen. Op dat moment zei Hazrat Abu Bakr: deze mensen hebben hun profeet verbannen, voorwaar zij zullen vernietigd worden. Hazrat Muslim Maud verklaart: na 2 dagen in de grot te hebben gewacht, volgens het afgesproken plan, werden de rijdieren in de nacht in de buurt van de grot gebracht. En de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zijn metgezellen gingen op 2 snel bewegende kamelen op weg. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en de gids zaten op een van de kamelen. Het is ook vermeld in de vertellingen dat beiden op 1 kameel zaten en volgens andere vertellingen waren er 3 kamelen. Hoe dan ook, Hazrat Abu Bakr en zijn dienaar Amir bin Fuhaira zaten op de andere kameel. Vlak voor zijn vertrek naar Medina draaide de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zich in de richting van Mekka, de heilige stad die zijn geboorteplaats was, waar zijn komst plaatsvond, en de plaats waar zijn voorvaderen uit de tijd van Hazrat Ismail alaihi salam hadden gewoond. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam wierp een laatste blik en sprak de stad met grote angst toe: O stad Mekka, u bent mij dierbaarder dan alle plaatsen van de wereld, maar uw volk heeft mij niet toegestaan hier te wonen. Op dat moment zei Hazrat Abu Bakr met grote spijt: deze mensen hebben hun profeet verbannen, voorwaar zij zullen vernietigd worden. Volgens één vertelling werd, toen zij Juhfa bereikten, dat ongeveer 82 mijl van Mekka ligt, het volgende vers geopenbaard: Inna alladhi farada alayka al-Qur'ana la radduka ila ma'ad. Voorwaar, hij die de verkondiging van de Koran op u oplegde, zal u tot de plaats van terugkeer brengen. Zij vervolgden de reis gedurende de gehele nacht en toen het middernachtuur naderde, namen zij enige rust in de schaduw van een grote rots. Hazrat Abu Bakr bereidde een plaats voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om te gaan liggen en verzocht hem toen om wat te rusten. En de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ging toen liggen. Hazrat Abu Bakr vertrok toen om te zien of iemand hen zou achtervolgen. Gedurende deze tijd kwam er een herder naar hen toe op zoek naar wat schaduw. Hazrat Abu Bakr vertelt: ik vroeg hem: jonge man, wiens dienaar ben jij? Hij antwoordde dat hij de dienaar was van een van de leden van de Quraysh. Hij zei de naam die ik herkende. Ik vroeg hem toen of zijn geiten melk hadden, waarop hij bevestigend antwoordde. Toen vroeg ik hem of hij wat melk voor ons kon produceren, waarop hij toestemde. En dus vroeg ik hem om wat melk voor ons te produceren. De jongen nam een poot van zijn geit en plaatste die tussen zijn schenkel en zijn dij. Ik zei hem eerst de uiers goed schoon te maken en daarna onder mijn toezicht de melk in de kom te laten lopen. Hij voegde toen wat water toe om de melk af te koelen en ik presenteerde het toen aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Volgens sommige vertellingen, toen Hazrat Abu Bakr de melk aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kwam presenteren, sliep hij nog. Hazrat Abu Bakr achtte het niet gepast om de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te storen terwijl hij rustte, en dus wachtte hij tot de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam wakker werd. Toen de heilige profeet wakker werd, bood hij de melk aan en zei: O boodschapper van Allah, drink dit alstublieft. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dronk zoveel dat Hazrat Abu Bakr verklaart dat zijn gezindheid gevuld was van vreugde. Hazrat Abu Bakr zei toen: O boodschapper van Allah, de tijd voor ons vertrek is gekomen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verklaarde: ja. In een andere vertelling staat dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verklaarde: we moeten doorgaan met onze reis, waarop Hazrat Abu Bakr antwoordde: ja, mijn meester. En daarop vervolgden zij hun reis.
Het incident met betrekking tot de achtervolging van Suraqa bin Malik is als volgt. Uraqid, die een uitzonderlijk bekwame gids was, begon de reis naar Medina vanuit de kustplaatsen, wat een andere route was dan de traditionele route naar Medina. Het nieuws van 100 kamelen als beloning had zich verspreid in Mekka en de omliggende gebieden, en iedereen verlangde ernaar om deze enorme beloning te verkrijgen. Suraqa bin Malik, die later moslim werd, vertelde dit voorval nadat hij de islam had omarmd. De ongelovigen onder de Quraysh stuurden een boodschapper die een beloning aankondigde voor degene die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam of Hazrat Abu Bakr terugbracht, dood of levend. Suraqa vertelt verder: ik zat in een bijeenkomst van mijn volk, de Banu Mudlij, toen iemand naar ons toekwam. Hij stond daar terwijl wij allen zaten en hij zei: O Suraqa, ik heb zojuist enkele schaduwen gezien vanaf de kust van de zee. Of hij zei: ik heb een karavaan gezien bestaande uit 3 personen en ik geloof dat het Mohammed sallallahu alaihi wasallam is. Suraqa zegt: ik dacht onmiddellijk dat zij het moesten zijn, maar ik wilde alle beloning voor mijzelf verwerven en dus nam ik snel de controle over de delicate situatie en gebaarde met mijn oog aan de persoon die dit nieuws bracht om stil te blijven. En ik zei: nee, het kan niet de karavaan van Mohammed zijn. In feite zijn de mensen waar je naar verwijst net voor ons langsgekomen en behoren tot die en die stam, die op zoek zijn naar hun verloren kamelen. Suraqa zegt: nadat ik daar een korte tijd was blijven zitten om geen argwaan te wekken, verliet ik de bijeenkomst en kwam naar mijn vrouwelijke bediende en zei: zadel mijn snelle paard en breng het naar de achterkant van het huis en wacht daar op mij. Suraqa kwam daar later aan en verklaart dan: ik nam toen een voorteken dat tegen mijn reis bleek te zijn. Ik toonde echter geen bezorgdheid en trapte het paard met mijn voet en raasde weg in achtervolging van de karavaan, waarvan ik geloofde dat het de karavaan van Mohammed sallallahu alaihi wasallam was. Suraqa zegt: snel legde ik de afstanden af en kwam dicht bij de karavaan. Ik was nog een eindje weg toen er iets ongewoons gebeurde en mijn paard ergens tegenaan stootte en ik er afviel. Ik stond op en nam opnieuw een voorteken dat wederom tegen mijn wens uitpakte. Maar ik wilde Mohammed sallallahu alaihi wasallam met mij mee terugnemen en de beloning van 100 kamelen in ontvangst nemen. Ik stond op en besteeg mijn paard weer. En nu was ik zo dichtbij dat ik niet alleen kon herkennen dat het Mohammed sallallahu alaihi wasallam en Abu Bakr waren, maar ik kon ook Mohammed sallallahu alaihi wasallam iets horen reciteren. Opnieuw stootte mijn paard ergens tegenaan en zijn poten werden in de grond gedreven en ik viel eraf. Ik herpakte mij en schold het paard uit, maar het paard was niet in staat zijn poten uit de grond te hijsen. Toen het eindelijk rechtop kon staan, verspreidde het stof van zijn 2 poten zich als een rookwolk in de lucht. Met andere woorden, de poten van het paard waren zo stevig in de grond gedreven dat toen het ze eruit haalde, er een wolk van stof was. Suraqa verklaart: ik nam weer een voorteken door een worp van pijlen en weer was de uitkomst dat wat ik niet wenste. En toen, terwijl ik op die plaats stond, riep ik op tot verzoening en zei: jullie zullen van mij geen kwaad ontvangen. Hierop wendde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zich tot Hazrat Abu Bakr en zei: vraag hem wat het is dat hij wil. Waarop Suraqa antwoordde: ik ben Suraqa en ik wil met jullie allen spreken. En dus stopten zij en Suraqa vertelde hen toen dat de mensen van Mekka een beloning van 100 kamelen hadden aangekondigd voor degene die hen dood of levend gevangen nam. Hij zei: om deze beloning te krijgen ben ik jullie achterna gereisd, maar na gezien te hebben wat er met mij gebeurd is, ben ik ervan overtuigd dat dit plan van mij niet juist is. Hierna bood hij ook enkele proviand aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aan, maar de heilige profeet nam deze niet aan en verklaarde alleen dat hun verblijfplaats geheim moest worden gehouden. Suraqa gaf zijn belofte en samen met dit verklaarde hij ook: ik ben er zeker van dat u op een dag een koning zult worden. Geef mij alstublieft een schriftelijke verklaring van vrede, zodat wanneer ik in uw aanwezigheid kom, ik met respect behandeld word. Volgens een vertelling vroeg Suraqa om een geschreven vredesverklaring en op instructie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam schreef Hazrat Abu Bakr dit voor hem en volgens een andere vertelling was het Amr bin Fuhaira die het schreef. Hierna nam Suraqa de geschreven verklaring en keerde terug. Deze verslagen zullen inshallah doorgaan.
Inshallah begint vanaf morgen het nieuwe jaar. Mogen Allah de Almachtige het komende jaar een gezegend jaar maken voor de leden van de Jamaat en ook collectief voor de gehele Jamaat in alle opzichten. Mogen Allah de Almachtige de Jamaat beschermen tegen elke vorm van kwaad en de listen van de vijand volledig vernietigen. Mogen wij in ons leven overvloedig getuigen zijn van de vervulling van de beloftes die Allah de Almachtige aan de beloofde Messias a.s. heeft gedaan. Mogen Allah de Almachtige ons in staat stellen hiervan getuige te zijn. Blijf daarom veel bidden en ga het nieuwe jaar in met gebeden. Doe een bijzondere inspanning om het tahajjud-gebed te verrichten. Verschillende moskeeën zullen ook congregatie tahajjud organiseren en degenen die dit nog niet hebben gedaan, moeten dit ook proberen te doen. Als het niet in de samenkomst gedaan kan worden, dan moet men het tahajjud-gebed individueel verrichten of er moeten in de huizen regelingen getroffen worden. Zorg er niettemin voor dat men het tahajjud-gebed verricht en smeekbeden verricht. Hoewel het de gewoonte zou moeten zijn om het tahajjud-gebed te verrichten, probeer dit dan, nadat het morgen verricht is, tot een vaste gewoonte in je leven te maken. Mogen Allah de Almachtige iedereen de mogelijkheid geven om dit te doen. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Onze Heer, laat onze harten niet dwalen nadat Gij ons hebt geleid. En schenk ons uw barmhartigheid, Gij zijt de beste schenker. Zeg ook het volgende gebed op. Rabbana ighfir lana dhunubana, wa israfana fi amrina, wa thabbit aqdamana, wansurna ala al-qawmil kafirin. Onze Heer, vergeef ons onze fouten en onze buitensporigheid in ons gedrag en maak onze wegen stevig en help ons tegen het ongelovige volk. Mogen Allah de Almachtige iedere Ahmadi het vermogen daartoe schenken. Na het vrijdaggebed zal ik ook het begrafenisgebed bij verstek van een aantal leden leiden. Ik zal enkele details over hen vermelden. De eerste vermelding is van Malik Farouk Ahmed Khoker Sahib, die als Amir Jamaat voor Multan had gediend. Hij overleed op 18 december op de leeftijd van 80 jaar. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Zijn vader was Malik Umar Ali Khoker Sahib, die bekend stond als de edelman van Multan. En zijn moeder was Sayyida Nusrat Jahan Begum. Zij was bekend onder de naam Sayyida Begum. Zij was de dochter van Hazrat Mir Muhammad Ishaq Sahib radiyallahu anhu. Malik Umar Ali Sahib aanvaarde Ahmadiyyat en had de gelegenheid om de bayat te nemen in zijn jeugd door naar Qadian te gaan ten tijde van Hazrat Khalifatul Masih II. Malik Umar Ali Sahib overleed vrij jong en op dat moment was Malik Farouk Ahmed Sahib slechts ongeveer 20 tot 22 jaar oud. Hij was in zijn jeugd. Naast zijn land in Karachi bezat Malik Umar Ali Sahib daar een paar bedrijven. Malik Farouk Ahmed Sahib nam dit alles op een uitstekende manier aan en zorgde voor zijn moeder en stiefmoeder en broers en zussen. Gedurende een lange periode diende Malik Farouk Ahmed Khoker Sahib als Qaid Majlis Khudam al-Ahmadiyya voor regio Multan en daarna als lokale Qaid van Multan. Van 1980 tot 1985 kreeg hij de kans om te dienen als Amir van regio Multan en tijdens deze benoeming diende hij ook als Amir in de stad Multan. Hij was in 1968 getrouwd met Dardana Sahiba, de dochter van Hazrat Mirza Aziz Ahmed Sahib radiyallahu anhu. Hun nikah werd aangekondigd door Hazrat Khalifatul Masih II. Allah de Almachtige zegende hen met een zoon en 5 dochters. Zijn vrouw zegt, hij was een zeer liefdevol en zorgzaam persoon. Hij besteedde aandacht aan de kleine dingen, bad regelmatig tahajjud en maakte mij ook elke dag wakker voor tahajjud. Zelfs op de dag dat hij overleed, verrichtte hij vrijwillige gebeden en ging daarna naar bed. Hij zou altijd proberen om in een staat van wuzu te blijven. Zij vervolgt, hij was nog niet aangesteld als Amir, maar telkens wanneer zich een probleem voordeed met betrekking tot een Ahmadi, of zelfs bij een telefoontje van een Ahmadi, zou hij klaarstaan om zijn diensten aan te bieden. Toen hij Amir werd, zei hij me dat ik altijd wat eten en thee moest klaarzetten, omdat er elk moment gasten konden worden verwacht.
Ze zegt, ik kan me geen tijd herinneren dat we geen gasten over de vloer kregen. Er logeerde altijd wel iemand bij ons thuis. Hij bood ons huis ook aan missionarissen aan om te verblijven. Ons huis was het kantoor geworden. Hij was erg gul en liefdevol. Al onze niet-Ahmadi familieleden, in feite de hele familie Koker, respecteerden hem zeer en hielden van hem. Hij eerde altijd zijn relaties met hen allen. Bij de gratie van Allah de Almachtige reciteerde hij de heilige Koran op een uitstekende manier. Zij vervolgt, als ik vroeger de heilige Koran reciteerde, corrigeerde hij mij zonder in de heilige Koran te hoeven kijken. Zijn zoon Talha zegt, hij zorgde goed voor zijn beide moeders en maakte nooit onderscheid tussen hen. Hij nam ook de verantwoordelijkheid op zich om al zijn broers en zusters te laten trouwen. Zijn huis stond altijd open voor iedereen, net zoals zijn hart, in het bijzonder voor levenstoegewijden. Hij had een huis klaargemaakt in Kharagali te Murray en hij placht te zeggen dat hij het speciaal voor de Jamaat had gebouwd. Hij weigerde nooit iemand om daar te verblijven. Wie dat wilde, ging erheen en verbleef er. Hij vervolgt, tijdens de ontberingen die volgden op de wetgevende verordening in 1984, bleef hij bij de gratie van God zijn collega's in Multaan en de stad bemoedigen met zijn moedige persoonlijkheid. Hij stond erop toe dat zij nooit verzwakten en wankelden. Bij de gratie van Allah maakte hij deel uit van de delegatie tijdens de migratie van Hazrat Khalifatul Masih IV. Hij had ook de gelegenheid om die delegatie te leiden en leidde hen naar de juiste route. Zijn zoon zegt verder, tijdens mijn vaders aanstelling als amir was ons huis meer een kantoor dan een thuis en er heerste altijd een levendige sfeer. Hij had zijn werk van het verzorgen van zijn land gedelegeerd aan zijn jongere broer en wijdde al zijn eigen tijd aan de dienst van het geloof. Iedereen kwam naar hem toe zonder enige vorm van formaliteit. Hij had een zeer gemoedelijke inborst. Hij hielp ook zijn niet-Ahmadi familieleden financieel. Hij vervolgt, sommige van onze familieleden die de begrafenis bijwoonden, huilden en zeiden dat ze aan hun lot waren overgelaten, want hij zou voor hen zorgen. Hij heeft ons de gewoonte bijgebracht om te bidden, vooral het Fajr-gebed, namelijk het ochtendgebed. Zijn jongste dochter Faiza zegt, het standvastige vertrouwen van onze vader in Allah was voorbeeldig voor ons. Hij doorstond moeilijke tijden en allerlei omstandigheden. Hij was wees in zijn jeugd. Hij zag tijden van tegenspoed en van gemak, maar ik heb sinds mijn kindertijd opgemerkt dat mijn vader heel openlijk zijn vertrouwen in Allah verklaarde en vaak zei dat al zijn werk werd voltooid door Allah de Almachtige zelf. Zij zegt, mijn vader had een grenzeloze liefde voor Khilafat. Telkens als hij over Khilafat sprak, begon hij te huilen. Hij werd zelfs onderworpen aan een zware ontbering en verdroeg die met veel geduld en gebeden. Zijn jongere broer Malik Tariq Ali Khoker, die van zijn tweede moeder is, zegt, mijn vader overleed toen ik 9 jaar oud was en mijn oudere broer Malik Farouk was 22 jaar oud, maar hij zorgde voor ons als een vader en mijn hele leven lang heeft hij me nooit de afwezigheid van mijn vader laten voelen. Vervolgens schrijft hij had een bijzondere invloed op zijn niet-Ahmadi familieleden en hij zou ook voor hen zorgen. Hij ondersteunde ook veel Ahmadi gezinnen en nadat hij het onderwijs van veel kinderen had gesponsord, hielp hij hen ook aan een baan. Hij zegt, mijn broer zou iedereen in nood een lening geven en zou nooit vragen om het terug te geven. Hij gaf het altijd met de intentie dat het een lening was die niet terugbetaald hoefde te worden. Hij zegt, veel nieuwe bekeerlingen hebben gezegd dat nadat ze tot de kudde van Ahmadiyyat waren toegetreden, Malik Farouk Khoker Sahib hen als zijn eigen mensen behandelde en zou helpen om in hun behoeften te voorzien. Hij was 80 jaar geworden, maar de laatste 2 jaar maakte hij zich zorgen over het voldoen aan de betaling van het eigendom dat hij had toegezegd. Hij was in staat om het grootste deel ervan te betalen, hoewel er nog een deel overblijft. Mogen Allah de Almachtige zijn kinderen in staat stellen om het resterende bedrag te voldoen. Zijn zus Tahira, die ook van zijn tweede moeder is, zegt, mijn broer behandelde mij altijd als een zorgzame vader.
Zijn grootste kwaliteit was dat hij nooit onderscheid maakte tussen zijn eigenlijke broers en zussen en stiefbroers en stiefzussen, maar dat hij al zijn broers en zussen gelijk behandelde en ook zijn beide moeders gelijk behandelde. Hij gaf ons nooit het gevoel dat we aparte moeders hadden. Vervolgens zegt ze, hij was echt als mijn vader. Zijn relatie met mij was net als elke andere vader die zijn dochter zwijgend steunt in ontberingen en in geluk. Zijn dochter, Namoede Seher, zegt, er zijn enkele prominente aspecten van mijn vaders leven die ik me voortdurend herinner. De belangrijkste daarvan zijn zijn gastvrijheid en zijn relatie van liefde met anderen. Zij vervolgt, zijn standaard van gastvrijheid was zodanig dat als er thuis wat te eten was bereid en er een gast kwam eten, terwijl de leden van ons huishouden aan tafel zaten te eten, hij datzelfde eten naar de gasten stuurde en de leden van het huishouden bakten dan wat eieren en aten die op. Dan zegt zij, een mens maakt in de loop van zijn leven veel fouten. Er zijn pieken en dalen en als zodanig heeft hij een aantal beproevingen moeten doorstaan tijdens zijn leven, maar zelfs dan heeft hij nooit iets gezegd tegen Khilafat, waardoor wij het gevoel zouden krijgen dat de beslissing van de Khalifa verkeerd was. Hij zorgde er speciaal voor dat ons huishouden luisterde naar de vrijdagpreek en verbonden bleef met de Jamaat. Mogen Allah de Almachtig hem zijn vergeving en barmhartigheid schenken. Mogen hij zijn kinderen geduld en verdraagzaamheid schenken en hen in staat stellen uit te blinken in deugdzaamheid. De volgende vermelding is van Rahmatullah Sahib uit Indonesië, die op 66-jarige leeftijd overleed. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hij was geboren in Oost-Java. Hij deed bai'at en trad toe tot de kudde van Ahmadiyyat in 1980 door de inspanningen van gerespecteerde Suyuti Aziz Ahmed Sahib, het voormalige hoofd van Tabligh van Indonesië. Hij werd ook deel van de Wasiyat-regeling in 1993. Hij bleef de Jamaat in Kerang Tengah dienen tot aan zijn overlijden. Hij wordt overleefd door zijn vrouw, 3 kinderen en 6 kleinkinderen. Zijn vrouw schrijft, hij zag eens een droom waarin hij zich tussen een grote groep mensen bevond die in rijen stonden. In de droom vroeg hij iemand in welke rij hij moest gaan staan. Iemand wees hem in de richting van een rij waarin een heilige persoon stond die hij niet herkende. Enige tijd later vernam hij dat de heilige persoon die hij in de droom zag de beloofde Messias a.s. was. En het was om deze reden dat hij de waarheid van Ahmadiyyat aanvaarde en bai'at deed. Zijn dochter schrijft, nadat hij bai'at had gedaan, diende hij niet alleen in de centrale Jamaat, maar hij diende ook op lokaal niveau in Majlis Ansarullah. De Jamaat werd bedreigd met aanvallen van haar tegenstanders. De overledene verdedigde de Jamaat dapper. Hij was zeer vrijgevig. Als iemand bij hem kwam voor hulp of een lening nodig had, zou hij hen altijd helpen. Zijn derde dochter schrijft, hij hield veel van Khilafat en was zeer gehoorzaam. De amir van Indonesië, Abdul Basit Sahib, schrijft, hij hield veel van Khilafat en de Jamaat. Hij zegt, er is een Jamaat in een van de steden van Oost-Java, waar de tegenstanders van Jamaat onze moskee een paar keer aanvielen en de lokale autoriteiten onder druk zetten om de activiteiten van de Jamaat te beperken. Hierop stond Rahmatullah Sahib dapper op tegen de tegenstanders en de autoriteiten en reageerde op de beschuldigingen die zij uitten. Dankzij zijn inspanningen is de Jamaat er tot op de dag van vandaag gevestigd en werden er geen beperkingen opgelegd. Mogen Allah de Almachtige hem zijn vergeving en barmhartigheid schenken en zijn kinderen in staat stellen zijn deugden voor te zetten. De volgende vermelding is die van Al-Haj Abdul Hamid Taq Sahib uit Yaripura, Kashmir. Hij overleed op 24 december op de leeftijd van 94 jaar. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hij was een Musi bij de gratie van Allah de Almachtige. Hij was de zoon van Muhammad Ikram Taq Sahib uit Yaripura, die een van de eerste Ahmadis in dit gebied was. Hij was zeer deugdzaam, vriendelijk, prettig in de omgang, geliefd bij allen, waardig en rustig van aard. Hij was in staat de Jamaat voor een lange tijd te dienen. Hij was de provinciale amir van Jammu en Kashmir en was ook de district amir en Nazim Ansarullah.
Hij diende ook de centrale Jamaat in verschillende functies. Elk jaar was hij erelid van de Anjuman Tehreek-e-Jadid India. Tijdens zijn tijd als provinciaal amir in 1987 werden 5 Jamaat-scholen opgericht. Hij ijverde veel voor de oprichting van verschillende moskeeën en missiehuizen. Hij streefde er ook naar om de intellectuele capaciteiten van de jeugd te vergroten en stond altijd vooraan in deze taak. Hij werd in Yaripura zeer gerespecteerd vanwege zijn diensten aan de samenleving. Moge Allah de Almachtige hem zijn vergeving en barmhartigheid schenken. Moge zijn nageslacht vroom en rechtschapen zijn en geschonken worden met het vermogen om te dienen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر